Het telefoonpaad bij Warkum. Neffens hoenenbezitters de mooiste kuienroute van de stad. Maar zo'n maai 2010 maait er geen hoen meer los. Hoenenstront zou de gevaarlijke Neospora-parasiet oerbrengen kunnen op kei. Die kan dit erop versmieten. De baasjes binnen het net eens bij het verbod en hadden daarom een zaak van maken. Een hond moet de nageboorte van een koe of van een kalf hebben opgegeten om überhaupt geïnfecteerd te worden. Nou, onze honden komen daar helemaal niet, dus we worden ook niet geïnfecteerd. Dat wijst ook recent onderzoek uit. Dat een gewone stadshond geïnfecteerd zou zijn door die bacterie is echt heel klein. Dan zullen we de selectiepoort onder de bijlijn van het paard hebben. Van welke hond het wel en welke het net, omdat ze eerst onderzocht worden. Maar daar gaat het net om. Het gaat erom dat het net onze hond die het net heeft. Het gaat erom de hond. Adriaan Bokma is melkveehouder in Warkum. Op zijn fysiek had de gemeente het verbod insteld. Hij zelfs is nou geen partij in de rechtszaak, maar hij volgt de ontwikkeling op een voort. Hij vindt het spietig dat het nou op een rechtszaak uitdraaid is. We hebben heel soort zaken. Ik heb het heel lang proberen om in goed oorlog, ik met de gemeente Nijevert. En die werden in oorlog met de hondenbezitters om daar een goede vorm te komen. En dat is net oppakt. En dan is het eigenlijk jammer dat je op deze manier nou weer akkoord in komt met het, want dat is toch eigenlijk net de bedoeling. Neffens Dolnies willen de hoenenbezitters best wel zien naar alternatieve oplossingen voor het probleem. Als de boer een probleem ervaart van honden in zijn gras, dan moeten wij die honden aanlijnen. Natuurlijk, zo begripvol zijn wij ook wel. Zeker als het ons eens een keertje goed uitgelegd is. De gemeente Zuidwest-Friesland zou nog hield iets achter het hoenenverbod op het telefoonpaad te staan.